Beste kijkers, we zitten hier in Rooi. En voor de mensen die niet weten wat Rooi is Stramprooi. En dan zullen ze zeggen, wie komt Roermond nu zo'n Stramprooi terecht? Ja, dat heeft te maken met het feit dat een paar Remeunse lui, die althans bij ons in de stad gewoond hebben, dat die een initiatief hebben genomen hier in Rooi. En die hebben hier een geweldige dierenopvang. Ik ben helemaal onder de indruk. Ik heb een rondleiding gekregen van nemersman Henry, de spreekbuis van de organisatie, moet ik zeggen, Henry. Ja, dus de mensen die het zelf het initiatief hebben genomen, die zijn veel meer actief in het dieren verzorgen, in het dieren opvangen. In het overleg met de mensen die het probleem hebben dat ze een dier kwijt moeten. En Henry is een beetje de spreekbuis en vertelde eens even, wat gebeurt hier allemaal? Ik ben zo onder de indruk van dat ik binnen op het einde van de wereld ergens terecht kom waar beesten opgevangen werden, dieren, neem je dat beesten vind je niet zo'n populair woord, maar waar dieren opgevangen werden in alle soorten en in alle merken wie je spreken, van ketjes tot hondjes, van het peertje tot de geitenboeg en weet ik wat allemaal. Ja, klopt. Vertel eens even, wat gebeurt hier allemaal? Wat gebeurt hier allemaal? Hier worden dus echt dieren waarvan mensen normaal gesproken zouden zeggen van nou, geef hem maar een spuitje of breng hem maar naar het slachthuis. Maar die kunnen gewoon nog een heel goed leven leiden. En bij ons krijgen ze nog een heel fijn leven tot ze komen te overlijden. Stel je voor, iemand woont nog op zichzelf, wordt ouder, krijgt gezondheidsproblemen, heeft een huisdier. Maar gaat dan naar een verzorgingstehuis en die mogen heel vaak de huisdieren niet meer meenemen. En wat is er dan erger dan dat ze zouden moeten zeggen van nou ja, doe dat dier maar weg. Dus dan komen ze bij ons terecht en wij geven ze nog een heel fijn leven voor een aantal jaren. Ja, Henry, maar ik begreep dat er lopen geen hoop vrijwilligers. Ik weet dat er een hoop niet hier zijn. Maar vrijwilligers zijn natuurlijk in dit geval altijd tekort. Maar het is wel een roeping. Los van het feit dat degenen die het initiatief genomen hebben, dat die natuurlijk ook mensen om zich heen moeten hebben die diezelfde roeping hebben. Hè? Want ik moet eerlijk zeggen, er zijn zoveel dieren, maar ik bieden geen ontlasting. En het ruikt alsof ik over lijn loop of als ik in het bos ben. Dat kost natuurlijk wel een hele hoop tijd en energie, of niet? Zonder onze vrijwilligers zouden we nergens zijn. Echt helemaal nergens. Het zijn gewoon onze helden. En kijk, Sandra en Patrick, dat zijn de initiatiefnemers. En die runnen hier het bedrijf. Maar die vrijwilligers hebben we nodig. En die kunnen we nooit genoeg hebben. Maar als je een passie hebt met dieren, dan dat is toch gewoon geweldig om daarvoor te kunnen zorgen. Hè? Kan in de doorsnee meisje of jong of man of vrouw die denken ik heb nog een paar uurtjes vrij, kan hij zich gewoon aanmelden hier als vrijwilliger? Absoluut, kunnen bij ons terecht. Al is het maar voor een paar uurtjes per week, maakt niet uit. Maar stel je ook eens voor mensen die in een situatie zitten, in een wat minder prettige situatie geestelijk door hun werk of door hun situatie thuis, die kunnen hier hun zinnen helemaal verzetten. Ze kunnen hier helemaal afschakelen, helemaal afkoppelen. Ze zijn bezig met de dieren en ze komen hier helemaal tot rust. Ik heb een keer met EMST een beetje, zal ik maar zeggen, moeilijk met dieren om kunnen gaan. Dan ben ik eens met naar EMS gegaan die ook een paar dieren had. En dat gaf een stuk vertrouwdheid. En ja, dat heb ik hier ook geproefd. Maar Henry, du bent ook een vrijwilliger hier. Ik ben een van de vrijwilligers, ja. En ik ben dan ook samen met mijn vrouw ook lid van het bestuur. Ja. En we doen gewoon onze stinkende best om het hier gaande te houden. Om het in bedrijf te houden. Ja, maar dan even de vloedjes. De vloedjes bedoel ik met, het moet ook betaald worden. Zit je helemaal aangewezen op giftes en zo zeggen ze allemaal? We zijn helemaal aangewezen op giften en donaties. En zonder Stichting Dierenlot zouden wij ook niet meer kunnen bestaan. Maar daarom organiseren we ook regelmatig evenementen. Net als op 22 juni, dan organiseren we een open dag. En allerlei activiteiten, maar je kunt meet and greet met de honden. Nou, je hebt er net zelf bij gestaan. Ik zag jou ook een hele brede glimlach op je gezicht krijgen, want je genoot ook van die honden. Nou, je kunt met de katten knuffelen. Je bent bij de paarden geweest. Het is eigenlijk een soort kinderboerderij. Maar ja, kom kennis maken met ons, zou ik zeggen. Open dag, is helemaal gratis. Helemaal gratis. Kun je binnenkomen, kun je een tasje koffie kopen hier. Een kopje koffie, ja. frisdrankje. En dat is, ik ga het straks proberen, als je het me digitaal stuurt, de beeld te brengen. Open dag, dierenopvang.
En dat is op 22 juni van 10 tot 4 smiddags. Ja. En de Lokstro 22 in Stramprooi, in Rooi. Je weet wel waar de zangeres zonder naam heeft gewoond. En dat is helemaal afgelegen. Nou, een beter omveld voor dieren op te vangen is het niet. Heb ik me de afgelopen jaren al eens bekeken her en der. Ja, weet je wat me nu triggert? Nu is hier een soort opvang voor de dieren waar mensen afstand van moeten nemen. Ja. En dat is van alles en nog wat. Ik bedoel, dat hebben ze net al gezegd. Immers, de wildoele leven stappen met nog een hondje. En dan denk ik, ja, een hondje geeft maar met mij met. Ja, als het nog een jong hondje is, dan duist ze dat niet. Ja. En heel veel eierlui pakken zich nog een troe vriendje op hun eierdag. En op een gegeven moment zijn ze eerder, bij wijze van spreken, gevraagd om naar onze lieve heer te komen. En dan moet dat hondje met. En die werden daar niet opgevangen. Maar we hebben ook een soort dierenopvang hier in de buurt. Beestenboel nemen ze toe, ik heb zijn naam gehoord. Maar die dierenopvang, daar zitten we in Midden-Limburg een beetje met. Die mevrouw die wil geen oetje met. Dat snap ik. Op een gegeven moment hebben ze natuurlijk, zou dat te combineren zijn met wat Gerrie doet. Of zeg ik nu het heel geks, of zeg ik het heel veel. Dan moeten natuurlijk wel heel veel mensen het met inzien. Hè? Want gemeentes die ondersteunen dat. Gerrie doet geen dieren verkopen. In de dierenopvang, dan werden dieren natuurlijk ook herplaatst. Dus het is wel een beetje, ja, het staat niet op dezelfde lijn, zal ik het zo zeggen. Ja, niet op dezelfde lijn, maar het zou heel goed te combineren zijn. We hebben natuurlijk een hele hoop voorzieningen hier. En ja, uiteraard zouden er gebouwen bij moeten. Maar zoals je al aangaf, we veroorzaken hier nergens overlast. De ruimte is er. En het herplaatsen, ja, het wordt gewoon dan, als we erin zouden mogen springen, met alle respect voor die mensen die dat jaren naar geweldige tevredenheid hebben gedaan, maar als we daarin zouden mogen springen, dan zien we dat heel goed te combineren. Maar dan wordt het wel een apart bedrijf en dan wordt er ook inderdaad herplaatst. En dan is het ook mogelijk om daar een huisdier uit te komen. Zo. Moet het een zusterbedrijf werden? Een zusterbedrijf, ja. Goed, ja. Goed, dat is dan voor de mensen die daar met bezig moeten zijn. Dat zijn de gemeentes in Midden- en Noord-Limburg die er met bezig moeten zijn. En in Evenby is het natuurlijk, ja, wat Geert doet, het is zo geweldig. En ik wist het niet en heel veel mensen weten het ook niet. Maar als ze het willen weten wat hier allemaal gebeurt, dan is dit natuurlijk wel het moment om te gaan kijken. En breng die kinderen rustig met. Maak die kinderen in ieder geval dierenvriend. Want dat is eigenlijk het voornaamste. Is er ook een mogelijkheid om deze organisatie te kunnen steunen? Want als het al een totaal freelance organisatie is, wordt het allemaal zelf bedruipen moet, zich natuurlijk wel aangewezen op sponsors. Ja, absoluut. Nou, ja. Heb je ergens een rekeningnummer waar ik van zeg? Dit gaan we jullie ook digitaal sturen, zodat jullie dat in beeld kunnen brengen. Er staat een rekeningnummer op, maar ik kan ook nog even vragen aan een van onze vrijwilligers dat hij een QR-code stuurt digitaal naar jullie. Die kun je dan gewoon in beeld brengen en dan mag je zelf het bedrag kiezen. Ja, nou en het kleinste bedrag is al metgenomen. Alle kleine bedragen, ja. 1000 keer de euro's ook, 1000 euro hebben ze mee gezegd. Ja, dan doen we ze recht en verken er weer. Dus wordt het, maar ik snap wel wat ze zegt. Jong, geweldig. Ik ga nu de bloemen geven aan Nemensangers als de initiatiefnemer. Ja, Sandra, ik heb hem dit hele middag zitten te zoeken, maar ja, dan zit het bij de peert, dan zit het bij de katten, dan zit het bij de eenden. Ja, en uiteindelijk hebben we hem gevonden en dan ga ik hem even dat bloempje geven. En ik heb ook een fijn stuk vlei voor u metgebracht, dus ik zeg, kreumelen vlei van in de wekker, die zit bij Albert Heijn. En die komt eigenlijk ook in beeld. En net zo goed, het bloempje is van Nemensangers als Ummer. En die zit in de statie Romein. Dedemen, Ummer. En die geeft elke week in de het gezag als Geert nog zo'n groot initiatief gaat. Wie dat in Rooi. Waar mensen uit Midden-Limburg, ons eigen mensen uit Romein. En de Ruiver actief zijn. En toen komt het Brabant, dat had ik al gehoord. Hè. Ja, niet erg gehoord. Ik bedoel, ik heb er zo'n hond van gehad en daar heb ik blaffen moeten leren. Maar dat is niet zo erg. Maar voor de rest is het allemaal geweldig. Hey, bedankt jong voor de geweldige. Ik waardeer ook wat Soeduis. En heb je toevallig ook iets wat je denkt, dat zijn nou echte vrijwilligers. Of die doen het voor de gemeenschap. Bel eens even op of geef het door aan Roermond Nieuws. Maar dit hier was voor vandaag op dinsdag. Op donderdag, normaal zitten we dinsdags. Op donderdag natuurlijk wel een geweldig moment. Schoon weer. De bewolking komt eraan. Versnakken nog een beetje regen.
Ook de beestjes zie je. Ik vind het leuk om ook eens af en toe door een vochtig landschap te lopen. Maar ze zitten hier zo goed en zo mooi. Dikke compliment. Oh, de commentaar. Hé, meid. Ik ben hier de initiatief die mogen tegen de bloemen afgeven. Die zijn van Dedemen en voor die geweldig werk. Wat hebben we voor genoten hier om hier opnames te maken. Gang door, hè. Ik heb het goed, hè. Bedankt, hè. Goed werk. En dus de groetjes aan Pet. Ik heb het goed. Nu, dit was Sandra, altijd achter de schermen. Patrick ook achter de schermen. Hè? Want die hebben natuurlijk ook hun mensen die er met helpen. Maar als je niet de leiding geeft van dit zaakje, doe bent het gezicht van het bedrijf. Dus hij dat zo. Ja, hartstikke bedankt. En dus de groetjes aan Sandra. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.